Van harte welkom op deze zondag waar wij Allerheiligen vieren. De Heer zij met u en met uw geest. Lezing uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus, volgens Matthäus. Lof zij u, Christus. Toen Jezus de menigte zag, ging hij de berg op. En nadat hij zich had neergezet, kwamen zijn leerlingen bij hem. Hij nam het woord en onderrichtte hen aldus. Zalig de armen van geest, want aan hen behoort het rijk der hemelen. Zalig de treurenden, want zij zullen worden getroost. Zalig de zachtmoedigen, want zij zullen het land bezitten. Zalig die hongeren en dorsten naar de gerechtigheid, want zij zullen worden verzadigd. Zalig de barmhartigen, want zij zullen barmhartigheid ondervinden. Zalig de zuiveren van hart, want zij zullen God zien. Zalig die vrede brengen, want zij zullen kinderen van God worden genoemd. Zalig die vervolgd worden om de gerechtigheid, want hun behoort het rijk der hemelen. Zalig zijt gij, wanneer men u beschimpt, vervolgt en lasterlijk van allerlei kwaad beticht om mijnentwil. Verheugt u en juicht, want groot is uw loon in de hemel. Zo spreekt de Heer, wij danken God. Beste u die kijkt en luistert op deze dag. Een hoge feestdag in onze kerk. Heel duidelijk laat de mens zien dat wij niet zonder heiligen kunnen. Voor een aantal onzer zijn dat die mensen van weleer, met een heilig verklaring door de kerk ooit een keer uitgesproken. Mensen die dan ook vaak een beeld hebben gekregen in onze kerken, maar ook in onze huiskamers. Voor velen is het nog een begrip, de ouderen onder ons, dat vroeger in het gezin het heilig hartbeeld werd geplaatst, geïntroniseerd. Dat was een moment waar iedereen erbij was. En je had dan het idee van, we zijn nu geborgen. Gods liefde is er ook voor ons. Denkt u maar aan de noodhelpers die we hebben. Blasius. Nog altijd komen mensen extra ter kerke wanneer de Blasiuszegen met de 2 kaarsen gegeven wordt. Wat dacht u van Christoffel? Ook velen die nooit een kerk zullen bezoeken, willen wel zo'n Christoffel mee voor onderweg. De mijnwerkers vroeger, die riepen de heilige Barbara aan, want het was toch een gevaarlijke job daar ondergronds. En je weet maar nooit hoe dat je hulp kunt krijgen van boven, als je diep onder zit. Of Antonius, de patroon, zoals wij dat wel eens zeggen, ondeugend, van de sloddervossen. Als ze iets kwijt zijn geraakt, moest hij toch wel de richting wijzen. En anderen werden en worden geholpen door de inspiratie van bijvoorbeeld moeder Teresa of pater Damiaan de Veuster. Niet te vergeten de heilige Franciscus, die door onze paus nu weer opnieuw in het licht is gesteld. Voor hun beeltenissen werd een kaarsje opgestoken, vaak nog geknield en aangeroepen. Die beelden stonden thuis, in kerken en kapellen. En nu staan vele van die beelden in ons Limburg in diverse musea. Ze zijn geparkeerd. En mensen gaan er wel eens op bezoek om te kijken, maar niet om contact te leggen. Niet meer om aan te roepen, om vertrouwen, kracht en moed eruit te putten. Er kwamen natuurlijk nieuwe heiligen om de hoek. Die we dan niet als woord met heilig bestempelen, maar als idolen. Die worden ook bewonderd, nagevolgd, nagedaan, toegejuicht. De sterrenhemel van al deze mensen is gigantisch in de media. En ze krijgen op tal van fronten navolging. Er zijn erbij die zich aan de kledinglijn van deze nieuwe heiligen helemaal aanpassen, evenaren willen, de haardracht zo willen kiezen. Ze kunnen allemaal die bewegingen van die muzikanten bijvoorbeeld meemaken.
Elk dansje wordt door kinderen voortreffelijk nagebootst. En het is nog hartstikke fijner als je hun kunt aanraken door nabijheid te gaan zoeken. Men reist daar vaak vele kilometers voor, betaalt menige duit om erbij te mogen zijn. Natuurlijk als de 1,5 meter situatie weer gewijzigd is en we weer nabijheid mogen koesteren. Iemand dan aanraken of een handtekening krijgen is het einde. Dan zijn ze bestempeld en horen dan nog meer daarbij. Mensen die tot de verbeelding blijven spreken. Denkt u maar voor mensen in uw streek aan Rowan Heese. Nog altijd op de bühne, ook al stoppen ze. Ze blijven in beeld bij die mensen. Hun muziek wordt telkens weer opnieuw gedraaid. Anderen die zweren meer bij Guus Meeuwis. En zo is het rijtje eindeloos. Vanuit binnenland, maar ook vanuit de hele wereld. Stromen die beelden naar ons toe. En al die fans laten graag hun harten vullen. Dus mensen hebben dat nodig. Het hoort bij ons leven. We hebben mensen nodig die ons motiveren om het leven aan te blijven kunnen. En als het niet zo mee zit, dan kan zo'n muziekje alweer steunen en bemoedigen. Dat hebben ze weer gelijk met onze kerkheiligen. Het fijne is dat die heiligen, onze kerkheiligen, geen volmaakte mensen waren. Er zijn tijden geweest waarin boeken werden geschreven, daar droop het wel een beetje van af. Die vroomheid en die voortreffelijkheid, zonder fouten, altijd goed bezig. Oh nee, als u goed leest in hun levens, en die levens zijn ook bekend, waren er best ook drifkoppen bij. Stugge mensen, moeilijk soms in de omgang, want ze waren ongeduldig, helemaal niet zachtmoedig. En die zichzelf hebben betrapt op stommiteiten, op fouten en op zonden. Maar het grote verschil was met hen, als ze het zagen, gingen ze er werk van maken. Ze wilden zich beteren, voor het oog van God, in dienst van de mensen. En dat is het verschil met die nieuwe heiligen. Die leerden immers niet hun gedrag af te stemmen op de stem van God in hun geweten, in veel gevallen. Onze heiligen leerden dat fysieke en materiële werkelijkheid vergankelijk is, tijdelijk en voorbijgaand. En ze leerden om in de mens een hoger iets te dienen. Ze beseften dat niet alleen mensen iets van hen verwachten, maar God ook. En dat is bij ons wel eens uit het hoofd en uit het hart. Dat de mens er baat bij heeft wanneer ze God als eerste supporter toelaten. Zoals Jezus het ons heeft voorgezegd in het Onze Vader. Uw wil geschieden. Een bede waar een mens houvast in leert vinden. Het is niet makkelijk bij levensproblematieken die diep insnijden. Maar deze heiligen van weleer, onze heilige beelden, trokken minder aandacht van mensen voor zichzelf, maar gaven steun aan mensen, omdat God hun daartoe geroepen had. En daarvan bleven zij doordrongen. Ze gaven liefde, zorg, brachten geduld en begrip op voor mensen met hun zwakheden, verdroegen tegenwerking zonder klagen en lieten na hun dood een gat achter. Ook uit uw eigen familie zijn er mensen bij geweest, denk ik, weet ik, vermoed ik, die u niet kunt missen. En nog altijd hoor ik wel eens van mensen, ook op leeftijd, mijn moeder zei altijd. Dan herinnert men zich toch de grootheid van die moeder, die al lang dood kan zijn, of van een vader met zijn voorbeeld. Ook die mensen, nooit heilig verklaard, kunnen bij Allerheiligen feest hebben. Dankbaar dat we zulke mensen mochten kennen. Mogen het ook voor ons een uitnodiging zijn om zelf zo iemand te blijven of te worden. Ik wens u een hele fijne dag. Laat u inspireren
door allerheiligen.